politie heeft vanmorgen vanwege een drugsonderzoek op 3 plekken in de provincie invallen dienen. Giet om jou het stieren ze met naam. In het laatste plak via een inval in een hoer zonder stapel. Er waren naast drugs ik jild in beslag genomen. In mijn naam is een vrouw van 48 jaar aangehouden. Het Fries Museum in Ljouwert heeft een origineel Frans geruchtsdocument gekregen nu de zaak Matahari, dat haar deervonnis in teken is. In het document ziet beschreven op grond van hokkerartikels ze schuldig vonden wordt aan spionage. Daarom staat dat ze de deerstraf krijgt. Het Fries Museum heeft het document gekregen van een particuliere skinker die het anoniem blijven wil. Het tal banen is in Friesland tussen 2010 en 2014 maar zo'n 6,5% afgenomen. Dat blijkt uit cijfers van het CBS. Hiermee de situatie in Friesland relatief schoon het meeste van Nederland. Qua banen groei, doch Friesland het meeste. In alle provincies is het tal banen in 2014 toenam, maar uitzondering van Friesland. Joen eerst nog wat ruimwetter, dan weer de droeg en een gratis size. Er zit een matige zuidwestenwind. Morgen flink wat zinnen, het blijft droog, temperatuur dan 10 graden. De zuidwestenwind is matig rond het.